Matthew! Matthew! Een grote steen en nog een steen, waar gaat die toren heen? Een grote steen en nog een steen, oh nee, hij stort ineen. Matthew, zitten! Matthew, zitten. Ga zitten! Matthew, ga zitten! Ben je klaar, Bob? Ja! Kom op, zitten! Kom op! Oké, team, daar gaan we! 1, 2, 3, 4, 5. We zijn het allerbeste bouwbedrijf aan het werk nu. Wij zijn niet te houden. Het team is hier en dus gaan we lekker samen bouwen. Aan de bus hier in de buurt. Het is een heel bedrijf. Dat weet u natuurlijk. Maar met ons gaat het met die L hierbij. We kennen die vooral jaren wij elkaar bij. Nou, er is geen plus voor ons te groot. U aan ijzer, steen of hout, geen probleem. En anders sturen we het door. Een beetje lekker timmeren doe ik graag. Een beetje lekker zagen met een zaag. Een beetje lekker graven in de straat. Een beetje lekker lussen met een paard. Een beetje lekker boren met een boor. Als ik niet kan lussen sla ik door. Een beetje lekker groeien met cement. Dan heb je als je mond je bouwen bent. Spring op en neer, daar gaat het weer. Stap in de grond, stap met links. Je rechtervoet erbij, linksstap naar voren, linksstap opzij. Dat is mij en mij. En als je denkt, wat leuk, nou dus maak het zo Een beetje lekker timmeren doe ik graag. Een beetje lekker zagen met een zaag. Een beetje lekker graven in de straat. Een beetje lekker lussen met een maat. Een beetje lekker boren met een boor. Als ik niet kan lussen sla ik door. Een beetje lekker groeien met cement. Dan heb je als je mond je bouwen bent. Oh, wat is het leuk, hè? Op nummer 6, 7 en 8. Zeg, is dit Mambo nummer 5? Mevrouw, het eerste nummer te trekken. Een beetje lekker timmeren doe ik graag. Een beetje lekker zagen met een zaag. Een beetje lekker graven in de straat. Een beetje lekker klussen met mijn maat. Een beetje lekker boren met mijn boor. Als ik niet kan klussen sla ik door. Een beetje lekker groeien met cement.